Het is nooit eerder vertoond in de wereld. De inzet van reuzendrones voor het onderhoud van windparken op zee. Maar voor de Zeeuwse kust is het inmiddels dé nieuwe manier van werken. Normaal gesproken gaat het nu nog met de kraan. En als het dan boven is het heel veel gesjouw en gesleep om het op de juiste plaats te krijgen. En het kost ook meer tijd. En verder in deze uitzending. Deze veelbesproken toren is weer open. En goudsmeden in Dracht met een reden. Goedenavond. Het bespaart veel tijd, energie en het gaat daarnaast ook nog eens sneller. De inzet van reuzendrones in plaats van kranen bij het onderhoud van de windparken Borssele 1 en 2. Met de inzet van de drones heeft windparkgigant Ørsted een wereldprimeur in handen. Het is een reuzendrone met een spanwijdte van 2,60 meter en het vermogen om een vracht van 100 kilo te transporteren. Windparkgigant Ørsted is de eerste die zulke drones inzet. In enkele minuten is de vracht afgeleverd, nauwkeurig geplaatst met GPS-navigatie. Wow. It's just so incredible to see that things happening in reality and it's going very well. Yeah. De drones nemen het technisch personeel veel werk uit handen en is dus een grote kostenbesparing voor het bedrijf. Het scheelt heel wat manuren, het scheelt kosten, maar in die tijd hebben we ook de turbines niet stil hoeven te zetten omwille van veiligheid en hebben we dus meer groene elektriciteit kunnen produceren. For this special task it had to be 3 people and 6 hours of working. So you could say you could do 1 cargo transfer per day. With the cargo drone we have done 20 delivery yesterday, so it's 20 times more done in one day. So it's optimizing the work, it's safe, you don't involve any technician, and those technicians can do other type of work. So in total it gives such a good improvement in our way of working. Normaal gesproken gaat het nu nog met de kraan. En als het dan boven is het heel veel gesjouw en gesleep om het op de juiste plaats te krijgen. En het kost ook meer tijd voor het aanpushen en voor de boot, voordat we alles op locatie hebben. En ik denk dat zo'n drone heel wat sneller is om alles op de goede plek te krijgen. Wat vind je van die drones? Ja, ik vind het wel mooi natuurlijk, mooie techniek, veel toekomst in. Windenergie op zee is een razendsnel groeiende markt. Alleen al in de komende 3 jaar zullen de windparken op zee verdubbelen. En de hoeveelheid energie die ze gaan leveren verviervoudigen. Er is dus een enorme ontwikkeling gaande en innovatie, zoals je bijvoorbeeld ziet bij deze drones. Ik denk dat we daar vandaag weer een heel mooi voorbeeld van hebben gezien. Hoe we kosten kunnen reduceren, hoe we het werk veiliger kunnen maken en hoe we dus offshore wind tot nog een groter succes kunnen maken. We are happy that we can do something that nobody else has done before. So that's give us such a feeling of proud. De Windpark Multinational heeft zo'n 60 windparken over de hele wereld. Nu de drones hier bij Windpark Borssele een succes blijken, wil het die ook op andere plekken gaan inzetten. Breng aangespoelde bruinvissen niet zelf terug naar zee. Die oproep doet het kenniscentrum voor walvisachtige SOS Dolfijn. Dit naar aanleiding van een aangespoelde bruinvis bij Katzand gisteravond, die door omstanders terug de zee in is geduwd en overleed. De stichting gelooft dat strandgangers dit met de goede intenties doen, maar ook vaak uit onwetendheid. Ik denk wel dat het 75% van de mensen niet weten dat ze een bruinvis niet terug moeten gooien. Laat ik zeggen, een bruinvis dolfijnachtig nooit terugzetten in zee, want dat betekent dat het dier iets mankeert. Hij kan een ziekte bij zich hebben, hij kan ongezond wezen. En die ziekte kan ook besmettelijk wezen voor de mensen. Maar wat moet je dan wel doen? Ik weet niet wat ik daarmee zou doen eigenlijk. Want ik kan er zelf niks mee doen met die vissen natuurlijk. Ik denk maar de dierenambulance bellen of iets van de zeehondenopvang. Dat laatste is juist. Maar je kunt in de tussentijd wel degelijk iets doen voordat de hulp is gearriveerd. Als je een levende bruinvis op het strand hebt, bel 114. Zorg dat het dier nat blijft. Blaasgat moet vrij blijven. Probeer eens verkoeling te krijgen of schouder te creëren door een handdoek of een parasol neer te zetten. Dat hij niet in de brandende zon ligt. En dan wachten tot wij komen en dan gaan we zo snel mogelijk actie ondernemen. Zo hoopt SOS Dolfijn dat in de toekomst meer aangespoelde bruinvissen worden gered.
Het waterschap waarschuwt voor de verslechterde waterkwaliteit van sloten, vijvers en andere waterlopen. Het waterschap raadt zwemmers aan eerst goed te kijken en te ruiken voordat er een frisse duik wordt genomen. In Hulst is vermoedelijk blauwalg aangetroffen in onder meer de Binnenvest. De gemeente en het waterschap waarschuwen onder meer hondenbezitters en vissers contact met het water te vermijden. Je kan het bouwwerk haast niet missen als je over de Brouwersdam rijdt. En daarnaast is het ook nog eens veel besproken. De uitkijktoren en het voormalige informatiecentrum over het Grevelingenmeer. Na 3 jaar leegstand heeft de toren een nieuwe functie en is het weer open voor publiek. Het gebouw was van Staatsbosbeheer, maar die slaagde er ondanks veel inspanningen niet in om het bijzondere gebouw winstgevend te maken. Pix Factory uit Nijkerk is de nieuwe eigenaar en die durft de uitdaging wel aan. We zijn 5 jaar op zoek geweest naar een pand bij de natuur waar we al onze activiteiten kunnen bundelen en daar nog heel veel aan toe kunnen voegen. En na een hele lange zoektocht hebben we dat hier gevonden. En we kunnen hier cursussen aanbieden, we kunnen events aanbieden, eigen events, externe events. Het is een prachtige uitvalsbasis naar de Delta Natuur. Dus voor ons is dit echt de beste plek die we tot nu toe hebben gezien. En we dachten, hier gaan we toeslaan. Het gebouw heeft in de afgelopen maanden een flinke metamorfose ondergaan en is ingericht als belevingscentrum. En beleven kan je hier in het centrum doen. Er zijn die exposities. Maar het is ook een uitvalsbasis om naar buiten te gaan. Dus we organiseren heel veel activiteiten, workshops, cursussen, safaris. Om mensen de natuur te laten beleven. Alles wat natuur is, komt naar voren. En daar willen we mensen van onder de indruk laten komen. En hopelijk dat ze dan beseffen van we leven toch een heel bijzonder stukje Nederland. En dat ze daar zuinig op gaan worden. De Natuur- en Vogelwacht Schouwen-Duiveland is blij dat het informatiecentrum na jaren van leegstaan eindelijk een nieuwe bestemming heeft gekregen. Maar vindt het gebouw nog steeds een doorn in het oog. In de tijd waren we ook voorstander van een voorlichtingscentrum over natuur en de omgeving. Prima. Maar vooral die hoge toren, zelfs die laagbouw wat er nu staat, dat kan daar eigenlijk ook goed. Maar dat heel opvallende hoge torengebouw, daar waren we toen tegen en eigenlijk nog steeds. Sommige gebouwen, op een gegeven moment ga je eraan wennen en dan sluit je daar de armen omheen. Maar dit blijft eigenlijk een stoorzender, wat in dat wijdse open deltalandschap niet thuis hoort. Schoonhoven kan zich wel vinden in de kritiek van de natuurorganisatie. Ik kwam hier niet vandaan, maar als ik hier had gewoond, dan had ik denk ik voorop in de rij gestaan om tegen dit pand te zijn. Maar ik heb die historie niet en het pand staat er nu, het is een fait accompli. En dan denk ik dat we beter maar dan de schouders onder kunnen zetten en er iets goeds en iets tofs van kunnen maken, wat echt bijdraagt aan natuur. Dan in de weerstand blijven en dit gebouw hier laten verslonsen voor de komende 20 jaar. En daar is Butt het op zijn beurt wel weer mee eens. Maar wel met een kleine kanttekening. Maar als het op een gegeven moment vanwege bouwkundige reden of zo bijvoorbeeld, of stabiliteit, over een aantal jaren naar beneden gehaald worden, dan zullen wij daar niet om huilen. Nee, dan zullen we dat een goede zaak vinden. Tegen een 41-jarige man is in de rechtbank van Middelburg 3 jaar cel geëist. De man wordt ervan verdacht dat hij zijn stiefzoon jarenlang seksueel zou hebben misbruikt. Het misbruik vond plaats over een periode van 5 jaar, toen het slachtoffer tussen de 7 en 12 jaar oud was. Het slachtoffer zou door het misbruik een SOA hebben opgelopen, waardoor hij vervolgens weer een hersenvliesontsteking kreeg en moest worden opgenomen in het ziekenhuis. De rechtbank doet over 2 weken uitspraak. En de rechtszaak tegen de Nederlandse staat, die te weinig zou doen om mens en natuur te beschermen tegen PFAS-vervuiling, is vandaag van start gegaan. De zaak is aangespannen door onder meer de Zeeuwse Milieufederatie en 10 andere belangenclubs. PFAS is een verzamelnaam voor een groep chemische stoffen die kanker kunnen veroorzaken en het immuunsysteem aantasten. De rechtszaak begon vandaag schriftelijk. Wanneer de eerste echte zitting is nog niet bekend. Gebruikers van de Noordzee mogen in een enquête aangeven hoe veilig ze de zee vinden. Het is een onderzoek van Rijkswaterstaat die wil weten wat zeevarenden van de vaarroutes, ankerplaatsen en de dienstverlening van Rijkswaterstaat vindt. De resultaten van het onderzoek worden begin volgend jaar verwacht. En aan de hand van de uitkomsten wil Rijkswaterstaat de veiligheid van de Noordzee verbeteren. En Westkapelle staat vandaag in het teken van het jaarlijkse chaserijden. Ringsteken vanuit een koetsje in plaats vanaf de rug van een paard. Een belangrijke dag voor Westkappelaars,
Maar wat nou als je geen vrij kan krijgen van je werk en je voor je gevoel er toch een beetje bij wil zijn? Nou, dan ga je in je klederdracht naar je werk. Omdat ik normaal gesproken op deze dag meerijd met de chaserijden in Westkapelle, maar ik had nu geen vakantie, andere jaren wel. Dus ik dacht, ik ga naar mijn werk in klederdracht. En het is ook leuk om dan bezig te zijn met de dingen die toen al werden gemaakt. Dat we dat nu en aandoen en eraan kunnen werken. En hoe is het om in deze dracht als goudsmid aan de slag te zijn? Ja, heel bijzonder natuurlijk. Het is best comfortabel nog eigenlijk. Het ziet er nu misschien niet zo comfortabel uit, maar het is goed te doen, ja. Het zit niet in de weg, want jullie werken met korte mouwen. Het is praktisch om in te werken. Dat wel. Af en toe met de rok eens eventjes wennen, want ik ben normaal gesproken werk gewoon in een broek en een schort voor. Dus het is wel even anders, maar nee, het is goed te doen gelukkig. Heel de dag vandaag dus aan het werk in Zeeuwse dracht. Wat denkt u, wat zou uw oma ervan denken als ze u nou vandaag zo aan het werk zou zien? Ik denk dat ze het wel leuk had gevonden, want ik heb uiteindelijk de kleding en het aankleden enzovoort ook van haar geleerd. Van de paar buien vannacht was vandaag vrijwel niks meer te merken, want de zon had het weer voor het zeggen vandaag. Met 24 graden was het wel een stuk frisser dan gisteren of minder warm, zoals je wilt. Morgen dan gaat alles nog een keer in de herhaling, dus veel zon, wel ietsjes meer bewolking, maar wel net zo warm als vandaag. De dagen erna wat wisselvalliger en meer wind. Maar de temperatuur die heeft de stijgende lijn te pakken met aan het begin van de week mogelijk zelfs een tropische dag. Een hittegolf zal het vervolgens niet worden, verwacht onze weerman. Hij legt daar meer over uit in onze app en op omroepzeeland.nl. En daar vind je natuurlijk ook meer over die reuzendrones die nu worden ingezet voor de Zeeuwse kust. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.